3, 2, 1, go! Burgemeester Ahmed Abu Taleb wilde er graag bij zijn op het grote kerkplein, maar had andere verplichtingen. Toch liet hij zich niet kennen en maakte een filmpje. Tot groot genoegen van organisator Quintus Risti, die Abu Taleb vorige week uitdaagde om mee te doen. Hij doet het omdat hij ook aandacht wil vragen. In zijn omgeving is er ook iemand met ALS en hij heeft gezegd van dit moet zo snel mogelijk verholpen worden. Voor veel mensen had de deelname van gisteravond een persoonlijke lading. Waarom bent u hier vandaag? Eigenlijk om mijn zoon te herdenken. Die is in 2012, in oktober, overleden aan ALS. 3, 2, 1, yay! Ik heb een soort waterafstotende functie in dit pak. Dus het, ja, ik kan het ook niet helpen. Maar, kijk, binnen is het best droog. En dit heb ik eigenlijk als ik een stukje van het café naar huis fiets ook. Dus ik kom er eigenlijk nog goed af. Ik heb begrepen dat je wel mensen mag nomineren als je eenmaal de Ice Bucket Challenge hebt ondergaan. Mag ik alvast bekendmaken wie? Jazeker. Ik zou graag Ed Alders willen uitdagen voor de Ice Bucket Challenge. Jan-Dirk Stouten zou ik willen uitdagen voor de Ice Bucket Challenge. En Johan Derksen. Dus ik weet niet of jullie luisteren, maar heel graag. De spier zit aan. Dat is een paar, hè?